Het wordt criminelen moeilijker gemaakt om de haven in te komen. Als er dan s'avonds iemand rondrijdt die het leuk vindt even een rondje te komen maken, dan is de kans groot dat er op een gegeven moment een politiewagen naast u staat die zegt: wat doet u hier en wat komt u doen? En verder in deze uitzending. Een mysterie. Waarom is de oester wel goed? En het openbaar vervoer kost steeds meer tijd. Goedenavond. De haven in Vlissingen is, als het goed is, beter beveiligd sinds een paar weken. Minder makkelijk om erin te komen voor mensen die er niet horen te zijn, zoals uithalers van drugs. Er zijn onder meer kilometerslange hekken neergezet. De hekwerken moeten de haven van Vlissingen-Oost net weer een beetje minder aantrekkelijk maken voor criminelen. Al is het nou niet echt zo dat je er met geen mogelijkheid overheen kan. We hebben er bewust voor gekozen om bijvoorbeeld ook geen schrikdraad bovenop het hekwerk te maken. Om de simpele reden dat als je achter u zou kijken, dan zie je de Finlandweg. Je kunt gewoon om het hekwerk heen lopen. Het hekwerk is ook niet bedoeld om mensen koet te weren. Het is vooral om een grens, een fysieke grens aan te geven tussen het openbare gebied en het niet-openbare gebied waar we hier nu staan. Wel is het de bedoeling om de hekwerken nog slimmer te maken. Dat hek wordt dadelijk verder opgetuigd met camera's, met bewegingsdetectie, met poorten op belangrijke plekken, met infraroodzignalering. En op die manier wordt het ook op een slimme manier echt een goede beveiliging. Straks is hekwerkdetectie, dus een signalering op de hekwerken die dus aangeven wanneer het hekwerk beroerd wordt, zoals dat zo mooi heet. Dus wanneer mensen er overheen klimmen of zo. En camera's die vervolgens kunnen verifiëren of het om een haas gaat die tegen het hek aanloopt of een mens die er overheen klimt. Afgelopen weekend nog werden 3 jonge mannen in de haven aangehouden op verdenking van drugssmokkel. De vraag is of de hekken criminelen afschrikken. Nou, ik onderschat de creativiteit van de ondermijnende sector absoluut niet. Die creativiteit is hoger dan wij kunnen bijhouden, zal ik maar zeggen. Maar met deze maatregelen weet ik wel zeker dat we het toezicht op het terrein echt fors kunnen vergroten. Dat we veel beter kunnen volgen wat de bewegingen zijn. Dat we een deel ook buiten kunnen houden. En dat zijn belangrijke stappen. Het slimme hekwerk met detectie en camera's moet over een jaar helemaal af zijn. Een opgetogen sfeer bij de start van het oesterseizoen vandaag. De oester is dit jaar van topkwaliteit. En dat is eigenlijk heel opvallend, want met mosselen en kreeften uit diezelfde Oosterschelde gaat het helemaal niet goed. Opgewekte gezichten als de Bruinisse 2 de eerste oesters opsleept. De oesterkwekers zien het komend jaar positief tegemoet. Ik alsjeblieft, Kees. Ja, de vangst ziet er super goed uit. En de kwaliteit is ook super van het jaar. Dus daar zijn we heel erg blij mee. We mogen wel zeggen dat dit jaar gewoon een heel goed oesterjaar is. Er was veel regen in het voorjaar. Misschien de rivieren hebben veel vruchtbaar water meegenomen. Alle gebloei is fantastisch en de oesters zijn stampvol met vis. En hoe smaken ze? Ziltig, toch wel romige tonen. Echt mooie smaak, prachtig. Waarnemend commissaris van de Koning Hugo de Jonge kreeg als eregast de eerste officiële oester. Het was heerlijk. En het was fantastisch. En opgevist met de Brut 2. Hoe mooi is dat? U komt uit Bruinisse, hè? Dus speciaal voor u de Brut 2? Ongelooflijk, ja, heel bijzonder. Echt een mooi cadeau. Hartstikke leuk. Het is elk jaar zo'n feestje, maar is het nog bijzonder? Ja, zeker. Wij vinden gewoon, als het oesterseizoen eraan komt, dan betekent het voor ons weer oogsten. En in de handel de oesterputten volzetten voor de kerstdagen. Dat is voor ons altijd gewoon een mega mooie job. De blije gezichten zijn opvallend, want met de andere dieren uit de Oosterschelde gaat het niet goed. Met de kreeften, de mosselen en de schelpen. Daar is grote sterfte en de opbrengsten uit de Oosterschelde zijn dramatisch. Dat het met de oesters wel goed gaat, is een raadsel. Die oester die doet het gewoon prima en de mossel die heeft het niet lekker gedaan. Waar komt dat nou van? Ja, ik heb geen verklaring. Als oestersector gaat het langs ons heen. We doen wel mee in het zoeken naar de oplossingen. In die werkgroep zijn we ook betrokken. Onderzoek wordt er gedaan? Ja, er wordt onderzoek naar gedaan vanuit WMR. Maar het is niet te verklaren hoe zoiets ontstaat. En het kan ook zo ineens weer weg zijn. Het onderzoek gaat nog wel even duren. Het vermoeden is dat het om een bacterie gaat. Maar de oesters blijven vooralsnog gespaard. En dat stelt de oesterkwekers gerust. Maar zenuwachtig zijn ze natuurlijk wel.
In Zeeland en het noordoosten van het land zijn mensen die met het openbaar vervoer reizen steeds langer onderweg. Dat constateert het Planbureau voor de Leefomgeving. Dat ook vraagtekens zet bij het verplaatsen van bushaltes naar de rand van een dorp. En dat is nou net het plan dat de provincie Zeeland heeft verzonnen om het openbaar vervoer rendabel te houden. Zoals nu al het geval is in IJsendijken. Het zorgt ervoor dat vooral als je minder ter been bent, dat je natuurlijk niet zo makkelijk de bus meer kan nemen. Als het regent, dan ben je helemaal nat tegen de tijd dat je bij de bushalte bent. Als oplossing gaat de provincie werken met zogenaamde hubs. Met een belletje pikt iemand je thuis op, zodat je snel bij de bushalte bent. Tegen de tijd dat zo'n taxi, zal ik het dan maar noemen, hier dan is, ben je misschien wel een uur verder. Want ik ga er niet van uit dat hij bij de bushalte staat te wachten tot iemand misschien dus belt. Voor de provincie zijn deze klachten en de vraagtekens van het planbureau geen reden om de plannen aan te passen. Helemaal geen bus is nog altijd beter dan eentje in je voortuin. Een bus van Connection raakte gisteravond van de weg en kwam in een tuin terecht. Vermoedelijk was de buschauffeur onwel geraakt. In de bus zaten 7 passagiers, een aantal van hen liep lichte verwondingen op. Het ongeluk gebeurde rond 20:30 in Goes op de Middelburgse straat. De bus schoot door de berm over een parallelweg en raakte ook nog een auto en een muurtje. Naar de dagbesteding gaan is van levensbelang voor gehandicapten. Dat zegt Tragel. Ze zijn er zinvol bezig en het geeft een gevoel van eigenwaarde. In Axel staat het Houtatelier. Daar werken cliënten van Tragel en andere zorgorganisaties. En het atelier bestaat dit jaar 20 jaar. Ik kan voorhuizen maken. Ja, keuken, val. En soms meestal ook de zagen. Een taal. Gitaar. Ja. Een ukulele of een kerk. In het houtatelier van Tragel in Axel maken de cliënten bijzondere vogelhuisjes. Soms op bestelling en soms is het een eigen idee. Er wordt serieus gewerkt, maar ook veel gelachen. Dat is gek grapjes. Dat is niet... Niet voor de camera geschikt. Nee. In Nederland krijgen zo'n 400.000 mensen met een beperking een vorm van dagbesteding. Zij werken bij zorgboerderijen, winkels, restaurants of andere werkvoorzieningen. Of bij een atelier zoals deze. En dat is heel belangrijk, zegt Tragel. Ja, je kan je voorstellen, als je, ook al heb je een beperking, het is toch leuk om naar je werk te gaan. Om iets te presteren, om iets neer te zetten. En dat we vinden ze heel erg leuk en dat is echt heel belangrijk. Je doet ook wel wat met je eigenwaarde, denk ik, hè? Je gaat naar je werk. Zeker. Ja, ze zijn echt trots en je bent zinvol bezig, maar ook echt, je ziet ook zelf wat je maakt. En dus het is ook gelijk resultaat. En ja, dat is voor iedereen leuk. Ook voor mensen met een beperking. Het houtatelier bestaat 20 jaar en in die jaren zijn cliënt en werk niet zo heel veel veranderd. De producten daarentegen wel. We gaan wel een beetje met de tijd mee natuurlijk. Dus we hebben nu wat grappige vogelhuisjes waar we nu mee bezig zijn. Ukuleles, Bassie en Adriaan Caravan en zulke soort dingen. Dus dat is heel leuk. Sommige cliënten, zoals Marvin, werken hier al vanaf het begin. Vorige week heb ik een bunker gemaakt. Zo'n oorlogsbunkertje. Vogelhuisje. Dus. Een vogelhuisje in de vorm van een bunker? Ja, een bunker. Het staat daar zo. Had iemand dat gevraagd? Nee, je had zo via internet gekeken. En deze bunker is, net als vele andere creaties, nog te koop. Marvin en zijn collega's hebben trouwens nog wensen voor een jubileumcadeau. Een bijdrage voor nieuwe apparatuur voor in het atelier zou welkom zijn. Er was af en toe wel een zonnetje vandaag, maar er kwamen ook buien over. Die zag je dan echt wel aankomen. Donkere luchten, meer wind. Het werd nog 20 graden. Vanavond en vannacht nog meer wind en meer regen. Morgen wordt dan ook een onstuimige dag en de temperatuur die keldert. Online vind je nog een artikel over spinnen in bananen en hoe het komt dat sommige mensen zo bang zijn voor spinnen. In de app, op de site en op onze social media kanalen, als je durft. Tot zover Zeeland Nu. Een fijne avond.